Goedenavond, Hugo. En we zijn er weer. En ditmaal bij de vrolijkheid waar Prins William zijn receptie en aansluitend een gigantische concertavond heeft. We hebben natuurlijk weer tal van artiesten. Onder andere Gert zijn bandje weer. Dus je weet nog wie dat is. De jongens in Bente. Maar wat zullen we nu doen? Zullen we binnen gaan kicken? Laat u maar schoon. Kom maar. Hugo, kom maar mee. Er zit een kleine jongen voor de deur. Wat zullen we doen? Ik de deur. Wil je nog op televisie volgende week? Ik hoop het. Welkom, welkom, welkom. Welkom, welkom. Welkom, welkom. Welkom. Oh. Vriendin, hè? Vriendin. Dat is niet op beeld, hè? Dat is de binnenkomer, hè? Dat is de binnenkomer, hoor. Ik zit nu naast Oeble Vos. En je bent van? Ik ben muzikaal leider van de Mad Mess. Mad Mess. Ik hoorde van mijn cameraman dat hij zei, ik ken ze helemaal niet. Ik weet alleen dat mijn buurman is. Ja, ik heb inderdaad een paar jaar naast de cameraman Gert gewoond, ja. Ja, hij heeft daar niks aan overgehouden volgens mij, hoor. Valt wel mee. Ik vind wel dat het verstandiger is geworden. Nou, ik ben verhuisd, hij niet. Maar met mij. Gert zegt, ik ken jullie niet. Ik ken jullie wel. Ik heb jullie al eens eerder gezien op het Klinkerfestival. Georganiseerd door de Straatklinkers. En wat ik heb begrepen, zijn jullie een voortvloeisel uit? Wezenloze spoorblozers. Daar is helaas een breukje ingekomen. Wij zijn met een aantal mensen doorgegaan. Doorgestart. En eigenlijk wat we nu nog over hebben, dat is 9 mensen en daar kunnen we precies muziek mee maken. En we vinden het leuk en blijkbaar vinden anderen ook leuk. We worden nog wel eens uitgenodigd om ergens te komen spelen. Dus ja, wij blijven doorgaan zolang ze ons vragen. En hebben jullie veel optredens? Treden jullie vaak op? Ja, we kunnen altijd meer. Maar er staan alweer wat nodige dingen voor dit jaar in de agenda, ja, in de planning. Oké, en jullie... Ik zie dat hier een gigantisch groot drumstel. Ik neem toch niet aan dat jullie er mee de straat op gaan, of wel? Ja, daar gaan we ook mee de straat op. Als je goed gekeken hebt, heb je ook gezien dat daar een onderstel onder zit. Wat in dit geval gemaakt is van een rollator. Voorheen hadden we zelfs een onderstel van een oude rolstoel. En dat werkt perfect. Er zitten luchtbandjes onder. Daar kan je mee zelfs over een grasveld. Dus bij een voetbalwedstrijd kunnen we ook optreden. Geen enkel probleem. Nou, en hebben jullie al bij voetbalwedstrijden opgetreden? Nee, nou, in het verleden, maar toen was het bij de Wezenloze Spoorblazers, deden we het ook op dezelfde manier al met het onderstel. En dan hebben we een paar keer bij PEC opgetreden, toen nog PEC. Toen nog FC Zwolle, hè? Ja. Toen nog FC Zwolle, nu weer PEC. Ja. Mad Mess, waar komt dat vandaan? Ja, eigenlijk heb ik dat eens een keer zo in de groep gegooid. Van, je had die band, hè, Madness. Dat was gekkigheid. En Mad Mess, als je het letterlijk vertaalt, is het een gekke bende, een zootje.
Nou, dat vonden we eigenlijk wel wat meer van toepassing op van ons. En ja, dat is het in eerste instantie een werknaam gebleven, geworden. En dat is zo gebleven. Jullie hebben dan het grote drumstel. En uit wat voor een blaasinstrument dan hebben jullie nog? Hebben jullie er nog genoeg aan? Willen jullie nog meer? We willen graag meer, maar dan verdubbeling van wat we aan instrumenten hebben nu. Ik bedoel, er hoeft niet per se wat anders bij, maar saxofoons bij zou ik heel graag willen. Ik speel alleen op trombone. Ah ja, je hebt gezien, we hebben 3 trompetten. 1 saxofoon, 1 trombone, 1 bariton en 1 bas. Nou, zeker van die laatste sectie kunnen we wel wat versterking gebruiken. Maar dan echt, zeg al, er hoeft niet meer variëteit in. Maar verdubbeling van het aantal leden zou fijn zijn. Nou ja, bij deze hebben ze een klein oproepje gedaan. Ik heb begrepen dat... Eén keer in de 2 weken repeteren we in het BV-gebouw, heet dat, van de blazende veiligheid. Vlak bij de spoorwegen, bij de Deventerstraatweg. En zoals deze maand hebben we het extra druk. We spelen bij jullie, we spelen bij bij het Bierton Capelle Festival. Heeft een bepaalde naam, maar ben ik even kwijt. Op de 31ste. Maar dan in zo'n maand dan gaan we elke dinsdag repeteren. We moeten er staan. Even een correctie. We spelen bij jullie. Wie bent onafhankelijk? Wie bent maar met 3 man? We spelen hier bij Prominente Bal. Ja, je hebt gelijk. Ja, we spelen hier bij Prominente Bal. En we spelen in de Bierton Capelle Festival. Hebben we vorig jaar een eerste prijs gewonnen. Een algemene eerste prijs. Lijkt me niet verkeerd. Dat moeten we weer verdedigen. Dus dat is een stimulans om natuurlijk eventjes te gaan verdedigen. En wat we dus nu gedaan hebben, dat is dus even een klein oproepje aan mensen als ze nog tijd hebben en zin hebben om bij Madness te spelen. Ja, zeker. Zeker. Kom gerust. Kom in elk geval een keer luisteren op een dinsdagavond. Dan weet je hoe we het doen, wat we doen. En het is altijd gezellig wel bij ons. Het is een gezellig, goedkoop biertje bij jullie. Dat heb ik al in de gaten, want het is van de spoorwegen. Het is mijn overbuurman, dus ik weet er alles van. Okay. Nou ja, als je er alles van weet, voeg het maar toe aan de reclameboodschap. Ik denk dat we met z'n allen een stuk wijzer zijn geworden. Ik hoop dat jullie nog heel veel optredens krijgen. En ik hoop dat je er nog wat mensen bij krijgt, zodat het geluid nog wat meer versterkt wordt. Ja, in ieder geval bedankt en succes voor vanavond sowieso. Dankjewel. En wie weet, tot ziens in de Bierton. Dat zal wel lukken, denk ik. Ja. Oké. Bedankt. Yo.
alles onder de alles. Uiteraard de Eileuvers met prinskinderen eerst en neuzen en oren als adjudant. En jeugdhoogheid Jasper met Anouk en Stef. De benedenbelten zijn vertegenwoordigd met prinses Christel, Angela en Ronald. En zij hebben hun jubileumjaar dit jaar. Net even anders met hoogheid prins Willem en adjudanten Amalia en Alexia. Gelukskogers vertegenwoordigd door prins Koppie ten eerste. Met adjudanten Borgie en Spijker. Dan vanuit Epe. De nachtkogers met prins Gerwin en prinses Sherilyn en het gevolg. Dan de toppersotters met prinses Henrike. Met adjudanten Sanne en Anouska. Dan vanuit Steenwijk. De hunnen met Attila de Vierde en het gevolg. Dan hebben we ook nog de duurzakkers, niet op de fiets, maar Prins Bike is er wel, met binnen- en buitenlands. We hebben bussies niet over de grenzen, ze zijn gewoon hier gebleven. Vanwege het gladde weer, Prins en Zivi, met adjudanten Vino en Stink. Een fantastisch gezelschap waar wij hier in Sassendom, in Epe, in Steenwijk, ongelooflijk trots op zijn. Sluit aan in de Polonaise. En na het optreden van de Derde Blazers hebben we nog veel meer van je persoon. Oelewakkers is de vraagteken. Nee, niet allemaal. Bijna. Nee, de commissie. Therese en jullie. Ik zou zeggen, ga een stapje hoger staan. Ziet u morgen. De voorzitter in het midden. Bij ons op. Aanstelling, hè? Geweldig. Hij maar een klein beetje gemeen. Want u komt uit het verre verleden ook uit de bieden en uit die omgeving, Steenwijkerland. Daar kom ik ook vandaan. Ik woon in de Witte Paarden, dus u wel bekend.
Bij alle hoogheden geef ik altijd een matje. En dan roep ik ze op het matje. Dat gaan wij niet doen. Ik heb voor u een speciaal matje laten ontwikkelen. Met speciale een gouden randje. Je hebt het gezien, hè? Het hoogtepunt van de avond. Johnny en Therese Boer, de prominenten. En die gaan ons bed opzoeken. Welterusten. Hoi!